Ik nodig op. Nee man, een mens moet elke aan brood eet. Brood met kaas, brood met eier, brood met patties. Brood, Kom brood, complein brood. dat ik complein wil eten hè. En dan gaan mensen op die aeroplane bij die airport. Waar ze kan ja, dan zeg complein, ik weet niet of ze complein niet. Als mensen wat die kost eet, niet zo eten broodje. Dan je gaat niet doen niet. Ze moet leren om voor een mens kost te maken. Ik kan niet elke dag niet bij Dat ze is super staan ik een man nie. gevat. Dat is niet waarvoor ik opgetekend heb nie. Nee, om in die kompas te staan nie. To top it off, man, ik mijn eigen brood ook maak. Excuse you? But Dat it, was niks uit die jaar, dan maak je er niks. Maak je eigen brood. but at least is het yum smooth peanut butter. Dat is really dat schaars die kom lekker die mes afkienan. Ja, dat wordt toch dat je moet snijden. Als jij maar fuck. Als je een mens niet, is dat... Ze moet beginnen leren om voor mij rechte kost maken. Als jij bezig om jou voor een trolley te verloren. Want ik kan niet dat aanvaarden niet. Het is reden, maar fuck. Dat is ook om ik van jou employ om voor mij kost te maken. Ik nodig op. Nee man, een mens moet elke aan brood eet. Brood met kaas, brood met eier, brood met patties. Brood, Kom brood, complein brood. dat ik complein wil eten hè. En dan gaan mensen op die aeroplane bij die airport. Waar ze kan ja, dan zeg complein, ik weet niet of ze complein niet. Als mensen wat die kost eet, niet zo eten broodje. Dan je gaat niet doen niet. Ze moet leren om voor een mens kost te maken. Ik kan niet elke dag niet bij Dat ze is super staan ik een man nie. gevat. Dat is niet waarvoor ik opgetekend heb nie. Nee, om in die kompas te staan nie. To top it off, man, ik mijn eigen brood ook maak. Excuse you? But Dat at, was niks uit die jaar, dan maak je er niks. Maak je eigen brood. but at least is het yum smooth peanut butter. Dat is really dat schaars die kom lekker die mes afkienan. Ja, dat wordt toch dat je moet snijden. Als jij maar fuck. Als je een mens niet, is dat... Ze moet beginnen leren om voor mij rechte kost maken. Als jij bezig om jou voor een trolley te verloren. Want ik kan niet dat aanvaarden niet. Het is reden, maar fuck. Dat is ook om ik van jou